Goedemorgen, klas. Ik vind het zo fijn dat jullie er allemaal weer zijn. Nou, ik niet. Ik vind het ook fijn, meneer. Hemu, hou je kop. Oké. Lieve kinderen, gedraag jullie niet als een dief, maar wees een beetje lief. Ik eet nog liever mijn eigen stront op. Duco, nog één keer zo'n zin en anders stuur ik uw moeder een bericht via LinkedIn. Nee, alsjeblieft niet. Waarom ruimt u de hele tijd, meneer? Nou, Emilio de Bilio, vandaag gaan we lekker rijmen, zodat je daarna kan slijmen. Rijmen? Serieus? Ja, helaas, Teun. Je hebt geen keus. Duco maakt een rijm over Teun, Teun over Duco en Emile, jij maakt een rijm over je favoriete... Reptiel? Nee, leraar. Mevrouw Wokkel, met die hele grote... Nee, ik Emile. Oh, oké. Ja. Jullie hebben 3 kwartier, dus ik wens jullie veel succes en plezier. A few moments later. Oké, lieve kinderen. Het is tijd. Meneer, Emile zit nog aan de scheid. Ja, dat is waar. Maar ik hoop wel dat hij met wc-papier langs zijn gleuf glijdt. Ik ben er weer. Het duurde even, want het deed best wel zeer. Ah, fijn dat je zo snel kon zijn. Jeetje, Emile, heb je wel goed je reet afgeveegd? Ja, want je stinkt als een Piet die een schoorsteen veegt. Oh, lijp geruimd. Echt krankzinnig. Zo is het goed geweest. Emile, jij begint en we hopen dat je reet vanzelf geneest. Lieve meneer Piemans, u bent zo zoet en aardig en als leraar bent u heel vaardig. Wanneer ik naar u kijk, moet ik vaak denken aan mijn moeder, die vaak zeik. Wacht, huh? Gelukkig bent u niet rijk en woont u bij uw moeder en zit u vaak aan de witte poeder. Zo is het goed geweest, Emile. Nu ben jij Duco, onze volgende debiel. Oké, daar ga ik. Teun, je stinkt als een rat. Bijna net zo erg als Emile zijn gat. Teun, je pet is zo lelijk als Biemans pruik en je hebt een misvormde buik. Dit gedicht gaat je laten huilen als een baby. Maar goed, ik kan je ook laten bloeden als het moet. Een stomp hier, een stomp daar. Teun, je hebt het vast verwaakt. Je bent zo glad als een aal. Zelfs je eigen moeder scheldt je uit in gebarentaal. Zo, dat was hem. Oeh, Duco, wacht maar. Denk maar niet dat ik je spaar. Wat ga je doen dan, kleine barbaar? Oké, nu is Teun. Verkoop hem alsjeblieft geen dreun. Lieve Duco, er zijn geen woorden voor hoe erg ik jou haat. Jij maakt mij namelijk vaak kwaad. Dus dit gedicht is dus niet subtiel, want ik vind jou een debiel. Nu ga ik gewoon iets zeggen wat je dadelijk aan je moeder mag uitleggen. Je moeder stinkt zo hard, haar onderbroek ziet gewoon zwart. Wat zei je, mijn moeder? Ik kom je halen om je nee te maken. Waaah!